Goeiedag, Matt. De dag waarvan ik niet hoopte dat die zou komen. We zijn bij Terneuzen Speelstad en er zijn heel veel kinderen. Nou, wacht. Terneuzen Speelstad heeft nu meer naar je zin. Ja, enorm, dat is echt fantastisch. En voor wat het karakter of toch het omgeving? Ik spring zelf niet meer rond, dat is niet handig voor mijn lijf, maar die gasten hebben naar de zin, dus dat is mooi. Hè? Je springt van terras naar terras. Ja, ja, zeker. Nee, ik wist ze zeggen wel eens in Terneuzen wordt niet veel georganiseerd, maar het is voor mij om de paar weken feestje in Terneuzen, dus dat is mooi. Hè? Ja, dat valt nog mooi mee. En wat is nou je favoriete biertje? Mijn favoriete biertje? Alcoholvrij. Ja. Dat meent u niet. Ja, ik meen dat echt heel serieus. Alcoholvrij, ja. Dat is verstandig, hij moet nog rijden. Ik moet nog fietsen, dus dan... Mooie slippertjes. Ik zeg kopen, lieve mens. Ik heb een mooi beerdje gescoord. Nou ja, gevonden. Mocht hij nou voor jou zijn? Hij ligt. Ik heb een goede plekje. Ligt daar. Beste mensen, ik ben al nooit in zo'n grote depressie beland als vandaag. Ik word helemaal duizelig, man. Ik heb ooit een klasse content gezien, dat is dit, man. Dat wil echt niet mee. Ik word dik zo. Als die meneer agressief gaat doen, gewoon blijven filmen. En dan kunnen we het laten zien in de verzekering. Ga eens misschien even een wedstrijdje doen. Ja, beste kijkers en welkom bij een nieuwe uitzending van Omroep ZVL Sports. En vandaag zijn we bij de wedstrijd Stormbaanmeisje tegen Stagiair Gijs. Het belooft een enorme kraker te worden. En hier gaan ze van start. Stormbaanmeisje meteen aan de leiding, klimt hier omhoog. En dan gaan we kijken, de cameraman doet het niet zo heel goed. En dan zie je dat Stormbaanmeisje als eerste over de finish komt. Ja. En dan gaan we even luisteren naar de reactie van Gijs. Ja, zijn op mijn tegen. Zijn op mijn tegen. Helemaal klaar. Ik heb vast gesteld. 5 seconden tijdstraf. Ik heb gewoon 5 seconden tijdstraf. Nou mensen, bedankt voor het kijken naar deze video. Tot volgende week en liken.